ceremony, and I was so pleased to be able to attend it again. I hope to be back here next year as well. Gracias. Wel, tour aan door de herdenking met Vini, ricordando mio tio tambe, ruang di mia mamma, de boy ecurie di Aruba, who awar fusileerd door die Alemanen net per me kugera kava. En si te kere ting basta yuko so, who aungan een rol ding gera nulanda tambe. Que dia que tani fica pavo? Bom, então dia histórico, personal kasi bi Segunda Guerra Mundial. É maneira que tá mitio e ela morreu na Aruba. Mas a história tá com o mês amigo não atire dentro da cabeça na cara seguro tá veiante. Então escalar na Marina Caserno Azoro para bem com aqui na e dentro Santana de Rodoé. Está servindo na Aruba? Sim, está servindo dentro da Aruba. Não é? Com falta, não? Tu rai botei? Praticamente, tu rai, sim. Que você pensa? Nós não de Kosovo, nós temos de pôr mais atenção na tipo de celebração aqui? Seguro. Que mensagem você tem para o povo? Bom, toda a família apresentar na Grafton, caminhando com a família Sérvia, Guerra Mundial. De mais atenção, não? Excellenties, genodigden, belangstellenden, van harte welkom op de militaire begraafplaats op de Rodeweg voor deze nationale dodenherdenking 4 mei. Zonder vrijheid valt niet te leven. Zonder vrijheid onderdrukt. Zonder vrijheid valt niet te leven. Zonder vrijheid waar niets lukt. Hoe kom je aan die vrijheid? Hoe komt het in je leven? Hoe kom je aan die vrijheid? Je moet het doorgeven. Geachte excellenties, generaal, geachte genodigden en overige aanwezigen. Van harte welkom bij deze 4 mei herdenking op de militaire begraafplaats. Waar zoveel betrokken vrijwilligers inspanning leveren om het militaire erfgoed in goede staat te brengen en te houden. Dit jaar met speciale inspanning van de Klascompagnie, waarvoor dank. 4 mei, de dag waarop wij stilstaan bij hen die zijn gevallen in oorlogen en vervolgingen waar ook ter wereld. De strijd waarin veel kostbare en dierbare mensenlevens zijn opgeofferd. Die gaat en ging uiteindelijk altijd om het heroveren van de vrijheid. Herdenken is belangrijk, echter zeker ook het vieren en het behouden van die herwonnen vrijheid. Daarom koos het 4 en 5 mei-comité dit jaar als thema Vrijheid geef je door. De vrijheid waarin wij leven hier op Curaçao is voor veel mensen de normaalste zaak van de wereld. Sinds 1945 is de directe dreiging van oorlog ver weg. Toch zie ik redenen om over onze vrijheid
goed te blijven waken. Omdat vrijheid een broze zaak is. En zoveel meer dan niet in oorlog zijn. Op ons mooie eiland is de ander erkennen en in zijn waarde laten een groot goed. Omdat je te midden van een kleine gemeenschap leeft, wordt er meer op je gelet. En kan die sociale controle je eigen vrijheid inperken. Kan het zijn dat de daden van één persoon de gehele familie blijven achtervolgen? Kan het zijn dat de daden van een groep mensen een gat van vertrouwen slaan in een organisatie? Vooroordelen over groepen mensen kunnen leiden tot minachtingen en het ontlopen van de ander, schreef Ernst Hirsch-Ballin in zijn reden voor het comité. Vrijheid staat of valt bij de ruimte die we elkaar bieden. En staat of valt bij onze pogingen om met elkaar in gesprek te blijven. Als samenlevende mensen zijn wij op elkaar aangewezen. Om die verworven vrijheid goed te bewaken en in te zetten. Vrijheid is jezelf kunnen zijn, schreef Hirsch-Ballin verder. En wat we nodig hebben is een wederkerige vrijheid, meent hij. Dat wij naar elkaar kunnen kijken en respect op kunnen brengen voor de ander in al zijn eigenheid. Voor misdragingen kun je iemand op zijn gedrag afwijzen. Maar bedenk je altijd dat die ander een mens is, zoals jij. De broosheid van vrijheid zit hem, naar mijn mening, precies in het feit dat het soms zo lastig is de ander te erkennen in al zijn verschillendheid. Ik pleit hier voor een oproep tot moedigheid en een bereidheid van een ieder die hier staat om in dialoog te blijven met elkaar. Voor het behoud van vrijheid is lef nodig. Voor het doorgeven ook. Ontmoetingen met mensen met verschillende ideeën zijn vaak een bron van creativiteit en ondernemerschap. Nieuwe ideeën kunnen schuren, kunnen je uit je comfortzone halen, kunnen vragen oproepen en twijfel zaaien. Maar ze kunnen ook het begin zijn van een ander denken, van creatieve oplossingen en van meer vrijheid voor meer mensen. Het vraagt moed om je nek uit te steken voor iets wat men niet gewend is. Bijvoorbeeld het organiseren van de Gay Pride op Curaçao. Het vraagt moed om een gevoelige discussie op gang te brengen over waar we staan met aloude tradities. Bijvoorbeeld rondom Zwarte Piet. Wat uw mening ook mogen zijn in deze kwesties, ik nodig u uit om uzelf en de ander de vrijheid te gunnen om een mening te mogen ventileren. En om naar elkaar te blijven luisteren. Vrijheid begint denk ik met vrijheid van denken. Deel uw denken met elkaar en kijk waar de overeenkomsten en de verschillen zitten. Bevraag uzelf en de ander. Waarom denk ik dat? En waar brengt dat denken mij naartoe? En waar brengt dit denken ons als organisatie, of nog breder als samenleving naartoe? Laten we waakzaam blijven voor het uitsluiten van gedachten. Of voor het uitsluiten van mensen die die gedachten hebben. Wederkerige erkenning van mensen in hun eigenheid legt de basis voor democratisch burgerschap. Burgers hebben rechten en plichten ten opzichte van elkaar op voet van gelijkheid. Ik pleit voor een samenleving waarin de doorgegeven vrijheid als waarde actief geëerd wordt. Vrijheid is meer dan elkaar met rust laten. En het is iets anders dan je gang gaan alsof er geen ander mens is. Voor het leven in vrijheid hebben wij elkaar juist hard nodig. Laten we gul zijn met onze wederkerigheid. Laten we bij elkaar blijven aanspreken op die o zo belangrijke vrijheid. Laten we opkomen voor mensen die worden uitgesloten. En laten we wakker blijven voor onze eigen onderbuikgevoelens. Immers, in de Tweede Wereldoorlog schreef dichter en journalist Van Randwijk al zo treffend: allen die hier tezamen zijn, de levenden, de doden. De handbreed die ons scheidt is klein. Wij zijn tezamen ontboden voor het gericht. Gedenk de liefste die hier ligt, de broeder, vriend of vader. Maar gun uw ogen wijder zicht, aanzie het land en alle mens te gade. Hoor dit bericht. Wij zijn tezamen voor het gericht, voor goed of kwaad te kiezen. Een volk dat voor tirannen zwicht, zal meer dan lijf en goed verliezen. Dan dooft het licht. Om als land
En als gemeenschap te blijven genieten van de vrijheid. En om diezelfde vrijheid door te kunnen geven aan onze kinderen, buren, collega's, vrienden en nieuwkomers, herdenken wij elk jaar weer dat die vrijheid in gevaar is geweest. En hoeveel mensenlevens dat heeft gekost. 4 en 5 mei zijn de jaarlijkse momenten om stil te staan bij die slachtoffers van de oorlog en van de vervolgingen. En om vrijheid te vieren. In de grond waar wij nu op staan, liggen zij die die strijd niet hebben gewonnen. Liggen zij die de zwaarste prijs hebben betaald. Op deze plek staan wij stil bij hen en bij alle gevallenen waar ook ter wereld. Op dit moment denken wij ook aan hun achterblijvende dierbaren. De vaderloze kinderen, de gehalveerde gemeenschappen. Gedenken wij hen nu in stilte en zijn wij ons bewust dat wij vrij zijn en nimmer terug willen naar de ketens van toen. Het geel, geef, hak, presenteer, geweer.